Het gras is altijd groener bij de buren, maar ja, voor de buren geldt hetzelfde. Met dat doordenkertje komen we uit bij het thema van vandaag, het gazon. Toch Chantal? Ja. Ja, we kennen allemaal wel de mooie tuin met een mooie gazon. En de mensen die een gazon in de tuin hebben, die weten dat er best wel wat werk aan zit. Maar het heeft natuurlijk wel voordelen ten opzichte van wat we heel erg veel zien van het kunstgras. Ja. Een van de belangrijkste is dat er heel veel bodemleven in een echt gazon zit. En dat het goed is voor de hemelwaterafvoer in de tuin, want het water loopt lekker weg in een gazon. En om je gazon groener te houden als bij de buren, moet je er wat energie in steken. Verticuteren. Wanneer doe je dat nou in je eigen tuin? Ja, dat doe je eindelijk in het voorjaar en dat doe je om weer een beetje lucht in de bodem te laten. Gazon maakt heel veel wortels aan en dat gaat helemaal dichtslaan en dan gaat het minder groeien. Dus je doet dit eindelijk om ze weer een beetje wakker te schudden en weer lucht erin te krijgen, dat de bodem wat luchtiger wordt. En dan wordt het een kwestie van bijhouden. De grootste boosdoener voor je gazon is bladval in de herfst. Dus je moet er echt in de herfst aan de slag om zoveel mogelijk van het blad te verwijderen. Want onder het blad daar kan juist mos ontstaan. En als je dan je gazon schoon hebt voor de winter en je strooit er dan wat kalk overheen, dan heeft het een beetje een kickstart om de winter goed te overleven. Hier zou dus leven onder moeten zitten, zeg je? Ja. Nou, gaan we eens even kijken. Want je zegt dat is een verschil met bijvoorbeeld kunstgras. Ja, de kunstgras wordt vaak met wit zand opgevuld en is de basis. Ja, en hier zie je al, dit zit doorworteld. En vaak komen we regenwormen of iets dergelijks tegen. Dit is dan weer lekker voer voor de vogels. Want kunstgras dat houdt zon, licht, ja, water, eigenlijk alles wat tegen. eronder zit, de basis van kunstgras is wit zand. Ja, dat doet al niks het in en op. Dat is natuurlijk wel fijn voor degenen die geen onkruid willen, maar voor de rest doet het weinig. Dit zit dus niet onder kunstgras. Het mooie van gras is ook, het kan heel veel hebben. We kennen het allemaal wel eens dat we een kale plek in het gras hebben of toch net een mosgroei wat er eruit is gehaald en toch weer een kale plek is. Dat het een beetje verdord is. Maar gras heeft zo'n herstellend vermogen, ondanks dat we het niet mooi vinden, maar dat na verloop van tijd groeit het zichzelf weer dicht in die kale plekken. En dat geldt ook voor droogte. Je ziet vaak als je weinig water geeft dat het gras geel wordt. Wij vinden het niet mooi, dus we zorgen ervoor dat we heel snel gaan sproeien. Maar als je het heel even de tijd geeft in je tuin en je laat hem iets geel worden en gaat steeds later sproeien, dan gaan die wortels naar beneden groeien. Dus krijg je ook weer een sterker gazon. En dan zijn we nog één ding vergeten, hè? Het maaien. Ja, het klusje wat het vaakste terugkomt bij gras, hou het geregeld bij. Maai niet te kort, maar laat het zeker niet te groot worden, want dan ga je in één keer rigoureus over dat gras heen. Ja. Dus als je het één keer in de week, één keer in anderhalve week bijhoudt, dan is het een klusje wat helaas terugkomt, maar je doet het wel om je mooie gazon te behouden.